Het is gewoon een sportteam wat is. Dus het is, ik ben adviseur, Geel is een skipper. En eigenlijk ben we dan even geen broers. Het scootsstation zit in het bloed van Geele en Douwe Tadema. Mij had een scootje, het dorp Jestermar, beginnen zijn morgen aan de IFKS. De Iepen Frieske kampioenschap scootsstation. Om niet aan het tafel te litten, moet het schip op het laatste moment nog uit het wetter. Dus morgen die eronder zit is weerstand in het wetter en ja, dan gaat het langzamer. Nou ja, dat wil je net. En zeker net wil je mij dan wel bovenin. En ik van je eigen gevoel, maar gewoon spek en span. Het schip leidt er goed voor, bemanning is goed. Nou ja, dan wil je de laatste inspectie, die wil je net zo vaak dan kennen, het onderwetterschip heen. Die begint er 1, 2 keer per jaar uit. Ja, dan kun je het even zien en dan moet het echt goed wezen. Dan zit het in ieder geval voor het gevoel echt goed. Het wordt wel weer even wennen voor de broers. In 2020 en 2021 gieren de kampioenschappen net terug. Maar Jestermar weet wat er nodig is om mij te dwan om de prijzen. Voor 2018 toen vol alles te plakken en toen kwam het kampioenschap heli. Dat is heel waardevol, zeker om dat met de familie te doen. Ulbeswaga, die gaat in de aanval naar de nummer 1. Daar vader, Gele Tadema, maar het dorp Jestermar. Hier hebben we ervoor zien omzetten om kampioen te worden. En dan merk je echt van ja, de laatste stap kan wat zet worden. En nu hebben we af en toe het gevoel van, dat we er meer klaar voor binnen. Vaak maar één keer kampioen worden om kampioen te blijven. Nou, kampioen blijven hebben we nog net in, want het bent 1 keer geweest. En hopelijk is dit hier weer zo vier. Het zal nog net afvallen, want de concurrentie in de Grutte A-klasse is enorm. Maar on het team van het dorp Jestermar zal het net lezen. Een hele hechte en goede ploeg. Dit goed weet waar je elkaar heen, waar je dwan moet. En ik wat er van elkaar vregen wordt. En als je dat mijn familie dwan kennen, ja, ik zit altijd de pieken ben wat hoger en de dalen wat dieper. En dan moet je wat meer in de piekers zitten. En dat is met de Tour de France, als die bergetappes bent het mooiste. Nou, dat is goed verschil met mijn familie, maakt het dan ook mooi. We zijn sportjongens en het gaat om een winstbuis. En daar doe ik alles voor. Dus ja, dan moet je gewoon kijken in die rol die je hebt. En die we oppraat houden aan het begin van het seizoen. En dat houden we zo.